Veel voetbal in het afgelopen paasweekend. Op zaterdag werden al een aantal wedstrijden gespeeld en ook op tweede paasdag moesten er nog veel wedstrijden weer ingehaald die door de strenge winter waren afgelast. En een van de ploegen die in actie kwam was SVC 2000. Die moesten maar liefst 2 wedstrijden spelen en zaterdag was ZSV uit Zeilberg te gast. En Zeilberg, dat is ongeveer van Deurne wat Neel van Remun is. Een klein dorpje wat vorig jaar verrassend kampioen werd en promoveerde naar die tweede klasse H. En dus uitkomt tegen SVC uit Neel. Het is een inhaalwedstrijd en dus stelt er nog met voor de tweede periode waarin SVC nog volop voor in de race is. SVC ook lange tijd in de race geweest voor de titel, maar moet nu afheuken nadat ze 3 wedstrijden op rij hebben verloren. Ze zijn dus hel op zoek naar de punten. Maar of ze die gaan pakken tegen ZSV is nog maar de vraag, want de eerste wedstrijd eindigde in een gelijkspel. Ongelukkige boetsing, John Berhen is daarbij betrokken, maar het spel gaat door. En Aida geeft dan de kans aan Max Huibrechts, maar de redding is daar van Wouter van Eker, de keeper van ZSV. Dat was een grote kans. En hij zomaar de 1-0 kunnen zijn. Wel natuurlijk nog de Körner. Oh, de Verstapke. En dan is het het doelpunt. Het is Johnny Berhen die de bal uiteindelijk achter de keeper van ZSV weet te krijgen nadat Randy Vaassen over de bal is gestapt. Mooie variant. Perfect doetgeveurd. Ja, en beter kan ze de bal niet raken. 1-0 voor SVC 2000. Wat kunnen de gasten uit Zeilberg dan terug doen? Lange bal gaat richting spits Maarten Kunders, maar die op de bal over. Toch is dit de speler van ZSV die even in de gaten moet haaien. Hij is topscorer in die tweede klasse H. Maarten Kunders. Vandaag nog niet trefzeker. SVC moet er goed opletten achterin met zo'n gevaarlijke spits. Danny de Winter heeft de bal dan snel naar voren getrapt. Daar staat John Berhen. Dat geeft een mooi mitter. Daar komt de kans aan. De voorzet van Max Huibrechts en dat moet binnengeschoten worden, maar hij is niet over de linie geweest, zet de scheidsrechter deze bal. En dan is de kans voor Aidag verkeken. Dat hij de 2-0 kunnen zijn. 1-0 zou dus de stand ook bij rust zijn. En SVC mogen aftrappen in de tweede helft met een minimale voorsprong. Kansjes waren er voor Johnny Berhen. En de redding is van Wouter van Eker. SVC nadrukkelijk op zoek naar de tweede treffer. Af en toe een tegenaanval van de gasten uit Zeilberg. Keeper Danny de Winter zit mis. Wilt de bal dan oprapen. Hij maakt zich dan erg boos op de spits Maarten Kunders. Dat was natuurlijk nergens voor nodig. Danny de Winter kreeg de bal niet onder controle. Scheidsrechter Johan Hotselmans lost het in ieder geval op zongerkaarten. John Berhen. Op zoek naar de vrije speler. En vindt Johan Zoetbrood. Geen boetespel en daarom is dit een kans. Voorzetten, daar staat Huibrechts, maar dan komt niet bij de bal. Weggewerkt. Dit is Aidjach. Opnieuw de voorzet. Weer teruggekopt. En dit is dan de kans voor Randy Vaassen, maar daar staat boetespel en dus gaat dit doelpunt niet door. Mooi steekbelke dit weer, John Berhen. George Lens is metgelopen, die geeft de kans aan Huibrechts en dat moet de treffer zijn en de redding is daar van de keeper. Maar dan in tweede instantie gaat er alsnog binnen. Het is George Lensen die de 2-0 maakt. En die hong al heel lang in de log, maar hij moet dan wel nog even gemaakt worden natuurlijk. SVC leed veel kansen onbenut, maar deze is dan toch echt niet meer te stoppen door Wouter van Eker. En dan staat het dus 2-0. John Berhen opnieuw in balbezit in het strafschopgebied van SVC. Mooi voorgezet. Terug liggen naar Johan Zoetbrood. Bij Mr. Vrij. Weer Lenzen dan maar. En het shot, dat gaat neven. Wie nou George Lenzen met zijn tweede van de dag. 2-0 nog altijd de stand. En SVC kreeg de beste kansen. Nu dan. Oh! Randy Vaassen liep te profiteren, maar hij had het vizier nog niet op het doel staan. En dus bleef het dus bij 2-0 vooralsnog. En zo leunt SVC toch wel veel kansen onbenut. Iets van Munniks. Mooie opening naar de zijkant. Nu weer Randy Vaassen. En de overtreding en dat moet een penalty zijn, maar dat wordt niet gegeven door de scheidsrechter. Nou ja,
Duidelijker kan hem volgens mij een overtreding in het strafschopgebied niet zijn. Maar Van de Akker van ZSV komt er met weg. Prachtige opening dit weer. Nu dan het shot en daar is dan wel de treffer. 3-0 voor SVC. De beslissing is gevallen. Randy Vaassen maakt die gemiste kans van net. Dubbel en dwarsschoot. 3-0 voor SVC. Het zou uiteindelijk nog 3-1 werden door een doelpunt van Maarten Kunders. Maar daar maalt Nemes maar om bij SVC. Een 3-1 overwinning is natuurlijk prima zaken in die tweede periode. Ricardo, een wedstrijd uit de tweede periode was het nog. Dus een hele belangrijke overwinning, hè? Ja, dat ook alles aan gelegen om vandaag te winnen. In ieder geval minimaal 4 punten dit weekend te halen. En een goede overwinning. Alleen is hierom dat ze goed, dan moest ze gewoon eerder afmaken. Dus kiekse kans, die is hups, dat is de enige verwiet. En op Beletsen wordt het nog spannend. 2 kansen die ze nog krijgen, wordt nog 3-2 misschien. Maar aan de andere kant, de hele wedstrijd denk ik wel dik verdiend gewonnen. Net voor rust trouwens, een dikke goal wat we zei. Maar goed, dan moest ze hem erin stampen. Ja, penalty niet gegeven. Penalty, een zuvere penalty inderdaad. Maar goed, al met al mogen we niet klagen. Nee, en de eerste 3 punten binnen. Postmond speelt gewoon nog in de wedstrijd. Ja, want de Postmond ligt nog SSS 8-1. Dat is ook voor de tweede periode. Dus ja, dit weekend is heel belangrijk. Teken van de tweede periode. Kijk, elke wedstrijd is belangrijk natuurlijk. Hè, maar dit weekend staat in top van belang van de tweede periode weer TVG willen winnen. Ja. Ja, en in de titelstrijd heb je al lang met gedaan. Het lijkt nu een beetje dat je daar aan afhakt, hoor. Ja, goed, als je 3 keer op 3 verlies en gelijk speelt, dan verlies je even 10 punten. Terwijl ze 1 punt first is. Maar goed, hij zou niet weggegaan. Hij wordt natuurlijk ontzettend moeilijk. Hè. Maar zolang we ze in kunnen halen, dan blijven we er gewoon. En het belangrijkste is nu even een periode halen en dan gewoon voor. Dus dat is wel het belangrijkste komende. Hoeveel wedstrijden is het nog, tweede periode? Er is nog 3 wedstrijden. Dat moet gehouden. Daar gaan we wel vanuit. Oké, succes. Dankjewel. 1-1 was de ruststand bij EMS en Maasbracht. Die speelden op Stille Zoterdijk tegen 1. Dat zijn 2 ploegen die in de hoek zitten waar de klappen vallen. EMS lange titelkandidaat, maar na een dramatische wedstrijd tegen SV Hout Herkenbos liggen de titelaspiraties aan diggelen. 4 spelers raakten betrokken bij een opstootje en mede daardoor moet EMS enkele belangrijke spelers missen. En Maasbracht, de toesploeg, pakt al het hele seizoen te weinig punten. Presteert dus onder niveau. Beide ploegen dus eigenlijk op zoek naar het herstel. En Maasbracht had de beste papieren toen Mitchell Meijboom in de eerste helft de openingstreffer scoorde. Maar nog voor rust kwam EMS op gelijke hoogte dankzij Mitchell Smits. In de tweede helft kreeg Maasbracht de beste kansen. Meer dan ene keer zocht de tweede keeper van EMS, Rick Jansen, de bal op zich afkomen. Jansen die de komende week onder de lat zal staan bij EMS. En nog meer dan ene keer hielp het houtwerk een handje met. Doelpunten zouden er echter niet meer vallen in die tweede helft. En dus moeten beide ploegen vrede hebben met het enkele puntje. Ze hebben er niet veel aan, maar alles beter dan weer een wedstrijd verliezen. Iets wat pas maandag overigens wel weer zou gebeuren bij beide ploegen. Met name Maasbracht duidt zichzelf tekort tegen EMS, vindt ook keeper Jansen van EMS. Ik denk dat Zie uiteindelijk in de tweede helft toch nog wel de kans is gekregen. En ja goed, we zijn niet blij met een punt, maar voor vandaag, met name in de tweede helft, met ontbreking van de spelers, kind zelfs niks anders en dan moesten blij zijn met 1 punt. En ja, de won je likken en over 2 dagen weer staan. Ja. En dat engelke op de lat, hebben ze daar al lang? Nee, vandaag voor de eerste keer en dan mochten we wat mij betreft wel blijven zitten. Nee, ja goed, we hebben het geluk gehad, ze kregen nog een paar leuke kansen en je creëren veel eigenlijk gewoon te weinig. En ja goed, dan gaat hij wel op de lat en dan heb je het geluk, maar dan mogen ook wel nog een paar weken van ongeluk. Veel succes de komende week. Ja, dankjewel, dat zal wel lukken. Ja.